Alweer voor de 106e keer koe de vlag uit voor Eelke Bakker. En hoewel het fysiek alle keer wat minder is, gaat het met het geheugen altijd best. Zo weet er nog correct hoe er voor het eerst in zijn leven een auto zag. We waren 12 man, weet ik wel. Die groepen daar zo onder te zien hoe dat mogelijk weer aan die tjel draaien kon. Dat weer gewoon nice, hè? Ja, dat zocht dus gewoon zo in. Zoals die de auto's weer aan die kant, aan de kant weer de wijstigen. Dan groepen ze zagen. Ze zien hoe dat goed. Komende snij werd het feest viert met de band, de bandsband, de band van de bandsband en de band van de band van de bandsband. Bij Joert kwam de eerste familie al op bezitten. En ik de wethouder weer. Maar ik op orendagen had er altijd een soort oor in. En hij zit mooi vertrouwd naar zijn tuin te zien en de mensen kennen hem al een keer. Ze zwaaien al een keer naar hem. En dan komen ze eens even bij hem. Hij vereenzaamt net. En jong zo'n oor gaat er bed, het maar nodig nog. Dus hij maakt het hele lange nachten. Een soort sliepen, dat is een van de geheimen van Bakker. Maar er binnen meer. Net naar de café zag en geen drugs en die dergelijke rommel en van alles niks. Gewoon. Gewoon dwaan. Maar de leeftijd van Bakker is net bepaald gewoon. Ik de band van Bakker ben al aardig op leeftijd. Zoals dochter Imke 28. Maar haar huid houdt haar jong. Roem de kopjes even op. Haast de waskom om. Ja, dan ben ik echt, wat haast die jurk die stond haast, die mag ik net leien. En dan was net de volle die hier dwaan. En zulke dingen. En dan ben ik echt nog, de dochter. Bakker is de oudste inwoner van Friesland. En had nog alle dagen willen van het leven. Dat vind ik prachtig mooi, man. Wel, zeker. Ja, heel mooi. Ja. Er is altijd weer wat nijs. En dat doet nou echt weer. En dat ga je mooi weer net, hè. Dat is dat. Dan ga je weer wat roos, hè. Ja.